Een mooie weg, hè? Even naar de hoofdstad. Ronda, naar de brug daar ergens. We zitten nu in een taxi. Een mooie grote nieuwe taxi. Je ziet hier al stadsdelen. Moet je eens kijken, hoe druk, hoe druk. Abnormaal, abnormaal. Ja. We willen allemaal kijken, denk ik. De taxi heeft hier ons uitgezet. Nou, dichterbij kan je die hebben. Bij de brug zelf. Ongelooflijk. Mooi dichtbij. En daar gaan we nu even filmpjes van maken. Oh, dit is dan die beruchte brug met het gevangenisgebeuren eronder. Ook van de orenkras uitleggen. Ah. Ja. En daar zou je maar wonen, daar onderin. Wat een geweldige plek. Kaya masasalak na ito si Trara na sa internet. De winkelstraatjes, allemaal winkeltjes. De loterijman, allemaal lapjes. Parkeergarage onder het winkelcentrum hier. En dit staat er allemaal boven, hè? Als je al die bedrading hier ook eens ziet bij de gevels langs, dan denk je, zou daar nooit geen kortsluiting in komen? Na een innoverende dagje in het winkelcentrum gelopen, zitten we nu weer in de taxi richting de camping. Oh, Chinese. All you eat. Go on the movie. Arena. Grote arena hier.
op het park. Nu rijden we ook nog even weer een keer over de brug. Het is minder druk dan toen we hier aankwamen. De bussen zullen nu allemaal weer wegwezen. Wat een mensen. Peet zal het zeggen, als er een vuilniswagen langs kan de camper er ook langs. Dit is die kasteelgeertje. Of Sjerkenbrug. Kasteel. Nou weer, wat was het van een innoverende media? Ja, een diepe kloof. Diepe kloof? Ja, zeker. Hele diepe kloof, hè? Mooi, hè? Ja, mooi hè. Ja. Ik heb gelukkig mijn Ferrari meegenomen. Die staat nu daar. Ja, en we nemen nog even een biertje hier. Even bij het restaurant wordt bij El Sur hoort de camping. En dan, je ziet wel hè, hoe druk het is. Dus gezelligheid. Nou, morgen gaan we weer verder. Ik denk niet meer dat ik vanavond nog film. Dus morgen krijg je weer verder te horen. Iedereen bedankt voor het kijken. Word abonnee en klik op het belletje om ons te volgen. En een duimpje wordt gewaardeerd. Tot de volgende keer.